gewoon bij de gevorderde mensen tegenwoordig zit. Ik had zoiets van, ik wil mijn verjaardag niet vieren, maar het is vandaag mijn verjaardag niet meer. Het is een dag after. Ik heb de mensen uitgenodigd die nou op mijn nacht liggen, die keren bij mij op allemaal en die moesten er allemaal zijn. Dus het is een ontbijtje, je moet pakken wat je wilt. Ik ga al direct aan een glasje kava geven. Ja, dank u. Bedankt voor alle dat ik gekregen heb, alle wensen, alle pakjes. Het was voor mij alleen voornaamste, dat tegen een paar gezicht die vroegen wat moet hebben. Zitten, dat is voor mij het voornaamste. Dus ik ben heel blij dat jullie erbij zijn allemaal. Bedankt voor alles. En ja, ik zou zeggen, eet, vraag het dat er niet is, als er niet te kort is, vraag het. En het op gevolgd is de bedoeling. En wat ons gezellig. Ik denk dat allemaal elkaar wel ongeveer kent. Vriendinnen van mij, dat zijn willen en vriendinnen van mij. Dus laat het allemaal smaken. Ja, dat vriendin van boven. Dus smakelijk iedereen. En nog eens dank u wel. En dan moet ik voor jou weg. Ja. Dan moet ik nou nog hier zitten. Klap, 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 klap. Zie je dat?